Waar wil je nou gelukkiger van dan lekker rondrennen in de zinnen in een pluktuin? En dat kan bij de pluktuinen in Rinsemegeest. Mooi voort, Maïsa. Boukje Boersma, je bent de eigenaresse van de pluktuin hier in Rinsemegeest. Hoe is zij iets ontstaan? Hoe begin je zo'n idee? Nou, ik wie altijd al heel gek op bloemen. En ik hier altijd thuis een pluktuin van mezelf. Met protodalia's erin. En ik kreeg heel vaak de vraag van, oh wat mooi. En dan zei ik, was het een bosje haar? Ja, maar dat hoeft eigenlijk net. En zo ontstond het idee wel eens wat van misschien wat grutter. En ik van meesken om te plukken. Want ik vind het zelf ook altijd heel leuk om naar een pluktuin te gaan. Je ben je gezellig samen aan het plukken. Waarom ben je hier in de pluktuin en ga je net bijvoorbeeld naar de Jumbo voor een bosje blom? Nou, hier hebben we heel mooi lokaal uit Eigendorp een bosje blom plukken. En als je het opgroeit heel hier. Als je langskomt, dan is het groeien. Dus dat is eigenlijk de reden wel, ja. Is het leuk om hier een beetje rond te rennen en een beetje plukken? Want misschien ook wel lastig van wat kies ik dit keer nou weer? Ja, nou, Oscar is altijd een boukje vreetje voor hulp. En het leuke is, hij heeft heel veel verschillende soorten. Dus dan kun je alle keer een stukje even erbij is een beleving. Ja, en wat is nou het mooiste aan zo'n pluktuin? Ja, ik mezelf al die kleuren en al die vormen. En deze roekt heel lekker. De Zolatirus. Zo volle moois. En ja, ik kweek haast alles zelf op. Van, zie je het hoor. En dan just hoe prachtig als het in bloei komt. Nou, dat is gewoon geweldig.